Mijn stelling zou zijn, wij zijn als land het meest aantrekkelijke land op dit moment in de wereld. We weten dat de Colombianen op ons platteland zitten, we weten dat de Mexicanen drugslabs hebben. Dit is hoe Nederland er op dit moment uitziet. En op het moment dat je als Nederland daar de voorloper van zou zijn wereldwijd, van jongens, maar wij denken ook nou over legalisering, je legt de rode loper uit. Moet je gewoon niet doen. Die fase is echt, ik vind het een romantisch beeld. Ik vind het een, ik ga het zeggen, naïef beeld. Om te doen alsof we onze capaciteit en inzet daarop zouden moeten inzetten. Terwijl vervolgens ik aan een rechter moet vertellen, het spijt me dat je zaterdag niet naar buiten kan. Ik heb niet genoeg beveiligers. Het matcht gewoon totaal niet met waar we staan. En ik word emotioneel van, voorzitter, want het haalt alle capaciteit, inzet, denkkracht weg om elke keer dit weer te opperen. Nederland is mijlenver van zo'n discussie. Die luxe hebben we gewoon niet meer. Hebben we echt niet. En ik zie dat de heer Sneller daar, nou ja, ik snap het, maar dit kan je ook niet meer politiek maken. Dit is zo urgent. Onze rechtsstaat staat op omvallen. Als die mannen en vrouwen van bewaken en beveiligen er niet zouden staan, was de rechtsstaat omgevallen. En u vraagt aan mij, voorzitter, ga eens een internationale conferentie beleggen met zullen we het allemaal legaliseren? Heeft u door wat er in dit land gebeurt?